Mijn naam is Barry Hofman, ik ben 44 jaar, woon achter in Stavoren, zwaardeman hier op de Zuidwesthoek, voor het tweede jaar. Samen met de pijler zorgen wij dat het zwaard de juiste diepte zit als het zeil aan deze kant zit. De pijler die steekt een stok in het water en er staan merkjes op. En die merkjes komen weer overeen op het zwaard, zeg maar. En samen correspondeert dat en dan zorgen wij dat het op de juiste hoogte zit. Net boven de bodem. Wij laten dat zwaard heel snel glijden naar beneden en dan glijdt dat touw door je handen. En op het laatste moment kun je hem dan weer beetpakken. Maar als je dat gewoon door je op je vel doet, dan doe je dat niet vaak achter elkaar. Een scootje is een platbodem. Daaronder zit geen kiel of kimmen of iets dergelijks. En een zwaard zorgt eigenlijk voor de stabiliteit dat je zo recht mogelijk door het water gaat. Want het zeil duwt eigenlijk het schip opzij. En samen met die zwaarden zorg je dat je mooi recht vooruit kunt zeilen. Dagelijks leven ben ik manager op een werkplaats, jachtreparatiebedrijf in Stavoren. Altijd met boten bezig, ja, eigenlijk hobby, werk, dat is één grote combinatie, toch mooi. Ik noem het altijd een ziekte. Dus als je er eenmaal mee begonnen bent, raak je eraan verknocht en dan laat je het niet meer los. En ik vind het leuk, mijn zoon zit erop, de Schotemanse zoon zit erop, zijn dochter zit erop, de dochter en de zoon van de schipper zitten erop. Het is gewoon mooi om de jeugd daar ook weer bij in te betrekken en die alles te leren. Voor de toekomst ook weer. Dat is, ja, vind ik ook mooi, om dat met z'n allen te doen.